Je bent hier bij Intratuin in Weert en sinds het voorjaar van 2024 zijn we gestart met Collective om onze voorraad veel beter onder controle te krijgen. In het huidige systeem liepen we er tegenaan dat we het cyclisch tellen niet onder controle hadden, dat dat niet lukte en dat de artikelen erg moeilijk vindbaar waren. Collective biedt op meerdere vlakken voordelen voor ons. Sowieso op tijdsbesparing, we kunnen veel efficiënter werken. Voorraadbetrouwbaarheid is veel hoger. Onze medewerkers zijn zeer tevreden over de werking van het pakket. En ook voor onze klanten is het veel fijner dat het veel beter klopt qua voorraad. En ook op financieel vlak hebben we daar voordelen uit. Voorheen was het erg moeilijk bij de telopdrachten om artikelen terug te vinden in de winkel. In de Collective app zit er een fotootje bij en kun je eigenlijk direct het artikel herkennen en is heel makkelijk te tellen. Doordat we nu dagelijks tellen, zijn we ook voornemens om dit jaar geen jaarlijkse inventarisatie meer te doen. Omdat we door het jaar heen geteld hebben, is onze voorraad veel betrouwbaarder. Dus is die telling niet meer nodig. En dat bespaart ons op jaarbasis zo'n 7.000 à 8.000 euro. In Collective hebben we nu het voordeel dat we verschillende voorraadlocaties hebben. We hebben een winkellocatie, dat is gewoon wat er in de winkel staat. Maar we hebben ook magazijnlocaties. Dus als we bijvoorbeeld hooi pakken, we hebben, ik noem maar 80 balen hooi in de winkel liggen, maar we hebben ook nog een stukje in het magazijn liggen. Voorheen hadden we er bijvoorbeeld 126 en dan wisten we niet hoeveel er in de winkel en in het magazijn lagen. Dus werd er ook heel vaak fout geteld. Een ander voordeel is dat je in Collective artikelen veel makkelijker naar een andere locatie kan verplaatsen, naar een opslaglocatie, waar het artikel niet meer beschikbaar is voor verkoop, bijvoorbeeld zwembaden, barbecues na het seizoen. Collective biedt ons ook een veel grotere klant- en medewerkertevredenheid. Voor de klant omdat de voorraad ook op de webshop betrouwbaar is, dus ook klopt. En voor de medewerker, artikelen zijn veel beter vindbaar tijdens het tellen. De artikelinformatie is op de scanner veel makkelijker op te zoeken. Dus hoeveel er nog zijn, waar het staat, wat het kost. En de applicatie draait ook op onze mobiele telefoontjes, dus het draait echt op meerdere systemen. En dan het kostenplaatje. De financiële voordelen van Collective die wegen ruim op tegen de kosten van deze applicatie. En dat zit hem dan in het veel sneller en efficiënter kunnen tellen. Een veel betrouwbare voorraad, waardoor we geen nevenverkoop meer hebben aan onze klanten. En we hoeven geen jaarlijkse inventarisatie meer te doen, omdat de voorraad veel betrouwbaarder is. Samengevat, wij zijn nu een half jaar bezig met Collective, naar volle tevredenheid. En ik ben ervan overtuigd dat Collective een enorme toegevoegde waarde is voor alle andere intratuinen.